microfoons te niepen om 6 uur thuis en het Noord-Nederlands Orkest zo mooi mogelijk op te nemen. Het lied dat bij de opening van Culturele Haardstad te jaren wezen zal. Het was een idee van het orkest zelfs om de herkenningstune te matchen. De compositie is van Sietse Pruksma. Nienke Lavermans jongt de tekst. Waarom de titel 6 uur thuis? Ja, dat herkent iedereen waarschijnlijk hè, van vroeger, van als dan de kerkenklokken, ja, dus 6 keer dan thuiskomen wat eten. En nou in dit lied roepen de klokken dus eigenlijk op om een nieuwe tijd in te gaan. Nee, de toekomst dus. Krijgt Lycos Culturele Haardstad wol. Wij hebben natuurlijk als Friesen ook wel de neiging om bij dat verliezen stilstaan te blijven. En er zit er bijvoorbeeld een zin in van de vjetten vol met oude kei, die het oerl wat van vinden. Sjur de zinnen voor die skin en geen vooruit. We zullen lidse steen die kei. De jongpartij wordt pas opnaam als het orkest klaar is. Maar wij mijen de proefversie wel even jerlitten om een idee te krijgen. Zes uur thuis, maar het lied van Culturele Haardstad worden. Dus net alleen een geziepeningstune, nee, een soort van WK-lied dus.